Heel goedenavond. De koloniën van weldadigheid komen niet als geheel op de werelderfgoedlijst. Want er is door de jaren heen te veel veranderd. Of er is heel veel nieuwbouw tussen gekomen in Willemsoord. Er loopt een snelweg doorheen of een spoorlijn. En dan zeggen ja, de optelsom is dan dat er te weinig nog zichtbaar is. Maar we zijn wel blij dat bij de vier anderen het oordeel positief is. Geplande importheffing op afval is schadelijk voor Atero. Emmerwijk Angelslo opnieuw opgeschrikt door een plofkraak. En het weer met Loes. Ja, en ik zit tussen de sukkerbijen, want de campagne is weer begonnen. En ik kan me voorstellen dat het rooien wat lekkerder gaat als het geen modderbende is. Nou, en of het dreugen blijft de komende dag, vertel ik je zo. Niet zeven, maar vier koloniën van weldadigheid komen in aanmerking voor de lijst van belangrijkste historische plekken in de wereld op de UNESCO Werelderfgoedlijst. En alle drie de Drentse koloniën staan er ook op. En dat betekent wel dat een aantal dus is weggevallen. Anders op of goedenavond. Ja. Welke zijn dat? Ja, in ieder geval niet de Drentse. Dat is goed nieuws voor Drenthe. Wel twee Overijsselse en een Belgische. Het gaat om Ommerschans en het gaat om het dorp Willemsoord. En dat ligt eigenlijk op de grens van Drenthe en Overijssel. En je Belgische kolonie Merksplas, die vallen af. Ja, Drents gedeputeerde Kees Bel, die leidt dit project. Hoe reageert hij hierop? Ja, het glas is half vol en het glas is half leeg. Hè. Zo moet je het zien, want de zeven koloniën hielden altijd aan elkaar vast. Wij willen, als we werelderfgoed worden, willen we met z'n allen dat hebben. Gezamenlijk. Nou, dat kan dus nu niet. En nu is eigenlijk de gedachte, ook bij Kees Bijl, van ja, je moet maar pakken wat je kunt krijgen. En dat is in dit geval vier koloniën. We hadden het liefst gehad dat alle zeven zouden worden ingeschreven. Het advies is om dat met vier te doen. En mogelijk Merksplas als vijfde op termijn. Maar de tevredenheid overheerst omdat er nu een heel goed advies ligt wat erkenning geeft. Veenhuizen, Frederiksoord, Wilhelminoord zitten er wel in Nederland en in België wortel. En we hebben met z'n zevenen gezegd, ja, we blijven ook met z'n zevenen samenwerken. We zijn blij dat die erkenning er is. En dat dit leidt, zoals het nu lijkt, tot inschrijving van in ieder geval vier. En het positieve staat voorop. We blijven met z'n zevenen samenwerken, ja, zegt hij. Hoe ziet hij dat? Ja, nou, ze hebben eigenlijk allemaal dezelfde geschiedenis. Hè? Die geschiedenis die ooit is ontstaan in Frederiksoord met die armen uit Nederland die daar terechtkwamen in een boerderijtje. En als ze zich niet aan de regels hielden, ontzedelijk gedrag, diefstal, drankgebruik, gingen ze naar die andere, Sveenhuizen bijvoorbeeld. Diezelfde geschiedenis is er. En wat maakt het nou uit als je nou een bordje hebt, een klein bordje staat op UNESCO Werelderfgoed, die zet je ook in Willemsoord zo neer. Dat maakt toch niet uit. Dus zeggen ze, nou, we gaan gewoon samen verder. Dat kan dus. Ja. Maar die titel is er nog niet. Nee, want die titel, er komen eerst een zo'n stapel boeken. En die boeken die worden ingediend bij UNESCO in Parijs. En daar gaan er heel veel landen in de wereld over praten. Volgend jaar, eind juni, begin juli, is er een bijeenkomst van UNESCO in China. En dan gaan ze bepalen. Ja, en als het daar ja wordt gezegd, de kans is heel groot trouwens dat het wordt gezegd, dan is het zo dat gedeputeerde Kees Bijl weer terugkomt, gaat het vliegtuigtrap af en rijdt meteen door naar een van die dorpen om het grote bord, het eerste bord te onthullen waarop staat arme koloniën in Drenthe bijvoorbeeld, werelderfgoed. Goed, we gaan het afwachten. Dankjewel voor nu, Andries. Ja. Ja, de NAM in Assen moet eerder stoppen met de gaswinning in Groningen. De regering wilde in eerste instantie in 2030 stoppen met het winnen van gas, maar de gaskraan gaat nu al in 2022 helemaal dicht. Daarnaast wil minister Wiebes de gaswinning volgend jaar al onder het veilige niveau van 12 miljard kubieke meter hebben. Want op dat niveau is het aardbevingsrisico volgens het staatstoezicht op de mijnen aanvaardbaar. Wat het eerder dichtdraaien van de kraan betekent voor personeel van de NAM, dat is nog niet bekend. Het kabinet is van plan een importheffing in te voeren op afval. En dat heeft gevolgen voor afvalverwerker Atero in Wijster. Momenteel komt een kwart van het afval dat dient als brandstof voor afvalverwerker Atero in Wijster uit het buitenland. Naar verwachting kondigt het kabinet op Prinsjesdag aan een importheffing te willen invoeren van 32 euro per ton afval. En dat is slecht voor het milieu. Dat afval zal dan gestort gaan worden. En als je afval stort, bijvoorbeeld in Engeland of Ierland, dan komen daar enorme methaanemissies vrij. En dat is een heel agressief broeikasgas. Dus daar zal uiteindelijk dan meer CO2-uitstoot zijn dan dat we nu hebben. Als er geen aanvoer van buiten meer is, heeft Atero een probleem. Ja, wij kunnen zeg maar, onze afvalenergiecentrale draait of altijd. Je kan niet zeggen op maandag en dinsdag gaan we voortaan dicht.
Dus ja, dan als er opeens een kwart minder afval in Nederland is, dan, ja, dan zal het moeilijker worden om aan voldoende brandstof te komen. De maatregel heeft ook gevolgen voor Attero als bedrijf. Het is slecht voor onze financiële positie. Dus wij zullen ook minder geld hebben om te investeren in nieuwe initiatieven zoals recycling, hernieuwbare energie. We zullen minder hernieuwbare energie kunnen maken, minder kunnen recyclen. Ja, dus op alle kanten slecht voor het milieu en ook slecht voor ons bedrijf. De Tweede Kamer wil nog voor 1 oktober uitleg van minister Cora van Nieuwenhuizen van Infrastructuur en Waterstaat over het nut en de noodzaak van de belastingmaatregel. Oh, 2 beste knallen om 4:15. Achter elkaar. De eerste was heel hevig en de tweede was iets minder. Maar toch wel heel hard. Ja, straks meer daarover. Er zijn 3 mannen uit Assen, Eelde en Groningen. Die moeten tot 20 maanden de cel in voor het chanteren van 4 mannen. Een trio deed zich op de datingsapp Tinder voor als jonge meid of jongen. Stuurde aan op een date en zeiden dan dat de jongen of het meisje minderjarig was. Op de afspraak doken de 3 mannen op, werd het slachtoffer gefilmd en dreigde het trio die beelden openbaar te maken. Het lukte hen om 4 mannen te chanteren en ze duizenden euro's te laten betalen of dure telefoons te laten kopen. De 3 wilden naar eigen zeggen pedoseksuelen opsporen. Volgens de rechtbank ging het ze alleen om financieel gewin. Ja, en op dekbedhoes waarin de romp van de vermoorde Halil Erol was gewikkeld is DNA-materiaal gevonden. Dat zou zijn van een verdachte uit Meppel. En ook is de verdachte in 2006 zittend op de hoes gefotografeerd. De man werd destijds behandeld in de Van Mesdag-kliniek vanwege een eerder levensdelict. Op de hoes is ook DNA gevonden van een nog onbekend persoon. Halil Erol verdween in februari 2010. En 3 jaar later werden delen van zijn lichaam gevonden. Voor de moord op de Steenwijken zijn 3 verdachten opgepakt, onder wie dus de verdachte uit Meppel. Bewoners van de wijk Angerslo in Emmen zijn afgelopen nacht opgeschrikt door een plofkraak in het winkelcentrum. Tweede keer is dat in iets meer dan 1 jaar tijd. Nou, voor Jan ter Heurne betekent het opnieuw pech. Want zijn auto stond naast de pinautomaat en raakte beschadigd door de ontploffing. De benzinedop kapot, raam helemaal gebarsten, zijspiegel kapot. Ja, en de rest van de schade, dat moet nog hebben, het dak kapot. Dus het is afwachten. Wat er nog meer bij komt. Je woont hier in je boom? Ik woon in de flat, ja. Wat heb je er vannacht van meegekregen? Oh, 2 beste knallen om 4:15. Achter elkaar. De eerste was heel hevig en de tweede was iets minder. Maar toch wel heel hard. En toen? Wat doe je dan op zo'n moment? Nou, gelijk bed uit, gelijk aan het kijken aan de zijkant van het raam. Heb je nog wat kunnen zien? Ja, 2 jongens op een scooter wegrijden. En die gingen via naar de wendeling. Ten Heurne baalt van de gang van zaken. Hij leidt door de plofkraken schade. Dat is heel lullig. Het kost geld, hè. Het kost weer geld. Nou, ik heb een parkeerplaats en ik heb de gemeente gebeld om een andere parkeerplaats. Dus zo kan dat niet langer. Denk je dat er nou nog weer een geldautomaat terugkomt? Hoop het niet. En als ze een terugzetten, laat ze dan in het winkelcentrum zetten. Dan is er minder kans. Het is de 2e dinsdag in september en dat betekent Rol de Markt. Voor de 234ste keer werd hij vandaag gehouden. Ja, en dat gaat goed. Welk van de kleedjes wordt het dan? Ja, nou, we vinden het allebei leuk, dus moeilijke keuze dan, hè? Wat heeft u allemaal ingeslagen? Alleen heide. Heide? Heidestruikjes, is toch leuk? Toen hier dat paardenmarkt was, stonden we hier met 65 man op de Molenberg. Maar dan kon je de hele schaar overzien. Maar vroeger was dit de vultmarkt van Noord-Nederland. Kwam u hier toen vaak? Alle jaren. Met 10, 20 vults, 30 paarden. Dat mag wel, een mesje kopen. Ja. Wat ga je ermee doen dan? Ik spaar ze. Hoeveel heb je er al? 3. Ik ben zelf vandaag jarig en mijn dochter is ook op de Rollenmarktdag geboren. Gewoon lekker rondkijken en bij de paarden kijken. Ik vind het gewoon leuk, zoals springen. Ja! Ja.
ben hier nog meer dan 60 jaar vandaan, maar ik kom ieder jaar op Roldermarkt, want dat is namelijk een dag van herkenning. Het is gewoon gezellig en je komt weer heel veel oude bekenden tegen. Toen ik 15, 16 jaar was, toen kon ik hier een goede dagje verdienen, maar dat is nu voorbij. Wat doet u hier nu dan? Bier drinken. De bietencampagne is weer begonnen. Vanaf vandaag rijden trekkers en vrachtwagens af en aan, allemaal richting Grun. En de vraag is natuurlijk, hoe is de oogst? Nou, de verwachting is dat de opbrengst wat leger is als vorige jaren. En dat komt allemaal door de dreugde. En daar kan het weer van nou weinig meer aan veranderen, ben ik bang. Maar goed, bij het rooien is het natuurlijk niet zo handig als er een blubberbende is. Nou, vannacht blijft het in elk geval dreugen. Er is wat bewolking, maar er ben ook opkloring. En het koelt af tot een graad of 8. Morgen gaat het wel regen. Verder blijft het ook een bewolkte dag. Er staat een vrij krachtige zuidwestenwind en het wordt zo'n 17 graden. De dag daarna blijft het op een enkel lokaal buitje noordreugen. En het is verder ook nog eens zonnig. En de temperatuur ligt rond de 19 à 20 graden. Nou, mooi weer om bieten te rooien. Zo is het me net, Loes. Dankjewel. En dit was hem. Kijk voor het laatste nieuws ook even op de app of website, hè, rtvdrenthe.nl. Want daar vind je onder meer een verhaal over de voordelen van bevolkingskrimp. Want het is niet alleen maar kommer en kwel. Hier zo een muziekspecial over het nieuwe soloalbum van oud-normaalzanger Benny Jolink. Plezier erbij. Heb een fijne avond. En tot morgen.